Moederdag verwenconcert. Eerste Thai-box Gala Venray. Het is vandaag 13 mei. Dit is het Pelemaasjournaal. Door een 7-2 zege in de thuiswedstrijd tegen HTC Zwolle hebben de voetbaldames van SV Venray de finale van de na-competitie bereikt. In een tweeluik maken de Knickerbockers uit Groningen en Venray op 18 en 25 mei uit wie volgend seizoen in de topklasse speelt. Na een 0-3 zege in Zwolle had Venray ook zaterdag geen kind aan HTC. In de beginfase kwam de thuisploeg door treffers van Elise van Knippenberg, Lieke Wijnands en Nadie van de Einde al op een 3-0 voorsprong. Nog voor de pauze kwamen de gasten terug tot 3-2, maar werden vervolgens in de tweede helft overklast door Venray. Door treffers van Marlies Hendricks, Michel Frenke en opnieuw van Knippenberg en van de Einde behaalde de formatie van de afscheidnemende trainster Mandy Passon een royale zege. Vorig seizoen speelde Venray ook de finale van de na-competitie, maar verloor toen na 2 duels en het nemen van de strafschoppen van de Knickerbockers. Een uitgelezen kans om nu revanche te nemen. Veel moeders werden afgelopen zondag verrast. Een aantal daarvan hadden het geluk meegenomen te worden naar het Moederdag verwenconcert in de Schouwburg. Daar was 's ochtends een ontbijt voor de moeders en aansluitend het concert door de Oostrumse Harmonie. Het podium was die dag niet alleen voorbehouden aan de Oostrumse Harmonie. Na de pauze speelde het Limburg Symfonieorkest, een van hun laatste concerten. Een memorabele dag met bijzondere samenwerking dus. Wij zijn door de Schouwburg Venray uitgenodigd. Ze wilden graag met een amateurorkest uit de regio en het LSO een moederdagconcert geven. En omdat we altijd goede connecties hebben met de Schouwburg, hebben ze gevraagd of wij dat wilden doen. Nou, het is voor ons natuurlijk een unieke gelegenheid om samen met zo'n professioneel orkest op het podium te zitten. Dus vandaar dat we daar heel graag ja tegen hebben gezegd. De samenwerking tussen de Oostrumse Harmonie en het LSO reikte tot ieders verrassing verder dan alleen op hetzelfde podium staan. Want op zeker moment werd de dirigent van Sub Matris Tutela uitgenodigd om het LSO te dirigeren. Je stond net voor dat geweldige LSO-orkest. Wat gaat er dan door je heen? Ach, van alles. Ik vond het fantastisch. Het is ook de eerste keer dat ik voor zo'n orkest sta. Ik vond het formidabel. Ik vond echt genieten. Hadden jullie geoefend van tevoren? We hebben 3 repetities gehad. En dan moet je denken, dus per repetitie ongeveer 10 minuten, een kwartiertje. En dan ging het zo goed. Ja, maar dat zijn beroepsmuzikanten. Hè. Zij spelen het lekker weg en dit is voor hun ook repertoire. Dus repertoire wat ze door en door kennen. Hele belevenis zo? Enorme belevenis. Ik vond het echt leuk om te doen en ik ben ook blij dat ik het gedaan heb. De dirigent was niet alleen tevreden over het LSO, maar ook over zijn eigen harmonie uit Oostrum. Nou, ik vond ook dat de harmonie voor de pauze fantastisch speelde. Heel erg muzikaal, heel mooi, zeer geconcentreerd. Wat een gevarieerd programma. Ik heb alleen maar alle lof voor mijn muzikanten. En daar was het publiek het roerend mee eens. Door een 8-9 nederlaag in de derby tegen de Pilkorf zijn de korfbaldames van Oranje-Wit nog niet zeker van lijfsbehoud in de hoofdklasse A. De thuisploeg ging met een 4-3 voorsprong rusten en na de pauze leek Oranje-Wit op een zege af te stevenen.
Door treffers van Annie Drabbels, Yvonne Teunis en Maureen Drabbels pakte de Leunse ploeg telkens een voorsprong. De gasten uit IJsselstein bogen in de slotfase echter een 8-7 achterstand om in een 8-9 voorsprong door treffers van Sander Verstegen en René Willemsen. Met de moed der wanhoop vocht Oranje-Wit om tenminste een puntje in eigen huis te houden. In de slotminuut kreeg Dion Drabbels een uitgelezen kans op de gelijkmaker, maar haar doorloopbal miste net de korf. Door de nederlaag moet Oranje-Wit op de slotdag van de competitie, zondag 26 mei, uitwinnen van de Stormvogels om degradatie te ontlopen. Volgende week zaterdag 25 mei organiseert de Venrayse Thaiboxvereniging Quinn Gym een Thaiboxgala. Het is voor het eerst dat een dergelijk evenement in Venray te zien is. De Fight Night is een avondvullend programma met diverse wedstrijden. Er zullen wedstrijden te zien zijn van verschillende klassen, nieuwelingen, C, B en A-klassen. Eerst wou ik het eigenlijk een beetje klein opzetten met alleen nieuweling en C. Toen kreeg ik de vraag van mijn oude trainer, waar ik heel veel respect voor heb, met de vraag van, vind je het niet leuk om Dennis op jullie wedstrijd te laten vechten, op jullie gala? Ik zei, dat lijkt me super. Ik heb Dennis altijd als jonge jongen opgehaald in Panningen. En die woont hier ook in de buurt en hij zou het super vinden om voor zijn eigen publiek, wat dicht bij huis is, in acties te zien. Rondom boksgala's hangt een enigszins negatief imago. Dit komt voornamelijk door de schietpartij in november vorig jaar bij een kickboxgala in Veghel. Hierbij kwam toen een man om het leven. De reacties op het eerste Thaiboxgala in Venray zijn positief. Wel merkt Gerlach de nasleep van de schietpartij bij de organisatie van zijn eigen Thaiboxgala. Ze stellen allemaal vanaf de bond strengere veiligheidsmaatregelen. Ja, voor een normaal evenement waar zeg maar 500 mensen op afkomen, dan vragen ze minimaal 3 man beveiliging. We hebben samen met de Security Corps in Venray daar naar gekeken, wat kunnen we hier aan doen. En dus op die manier zijn we gewoon met het meer dan dubbele aan beveiliging. En met detectiepoortjes en tascontrole. Dus ja, we hopen op deze manier gewoon toch ervoor te kunnen zorgen dat het absoluut niet mis kan lopen. Er zijn nog kaarten beschikbaar voor het evenement. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot dinsdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt vrijwel droog. Morgen is het de hele dag bewolkt. 's Ochtends zijn er eerst wat opklaringen. In de loop van de middag komen er langdurige perioden met regen of motregen. Het wordt 's middags hooguit 14 graden. Ik wens u een prettige avond en graag tot morgen.